hier zit het schildpad in. In deze bakken. Waarom? Nou, daar zitten ze in winterslaap. Er zit er hier ergens een. Daar zit er eentje. Dus die sliep nou? Jawel, Nou, hoe lang al? 5 maanden. Dat is toch gek, een heel skillpad in de koelkast. Ja, Is dat net raar? nee. Dit is een bak waar ze op moeten warmen. Zoals die. Deze kan er al wel uit. Dan zet je hem hier onder de hand nu een beetje. En dan is het de bedoeling dat hij wekker wordt? Ja? Maar en dit is een bak of is er nog een andere bak? Nou, ze hebben nog een andere bak, maar er is eigenlijk geen bak. Oh, Dat ligt buiten. oh. Hier gaan de schildpadden heen als ze goed hebben gegeten. En als ze in bad zijn geweest. In bad? Ja, Moet de schildpad dan in bad? ja. Dan worden ze weer lekker schoon. Voor het geval als ze in de poep hebben gestaan van een andere. Oh ja. Nee, dat weer. Ja. Welke schildpad hebben we nodig? Pak de grootste 2 maar even. Oké. Dus jij een zoon die gek van schildpadden is? Ja, die heeft zijn moeder ook gek gemaakt ervan. Toen hij 3 jaar oud was, toen zat hij in de dierenwinkel voor... Pak jij er ook een, Kasper? Voor een bak met schildpadden en dat is niet meer uit zijn hoofdje gegaan. Toen ben ik me maar eens in gaan lezen. En toen zijn we met 1 begonnen en nou ja, nu hebben we er 10. Deze komen uit de winterslaap, die doen we een beetje in bad. Dan gaan de darmen wat op gang komen. Dan gaan ze als het goed is zometeen ook een beetje bijdrinken. En dan kunnen ze lekker... je mag gewoon dus die andere ook oppakken, Kasper. Oké. Die mogen er ook wel even bij. Take both of your hands. In the morning we'll become friends. It gets me on my feet again. Jongens, wat ga je hem heren? Eniers, wakeboard, skiers, steppen en skateboard. En een bal. En waarom ga je hem dat heren? Ja. Watsie. En het is leuk om te doen. Ja. Het is hier gewoon een grote chaos op het plein, had ik je maar eens zie. Dat is weer. Ja. Dat is weer. Want dit idee komt bij jou wel voor een paar. Ja, dat klopt, ja.
Ik ben zelf altijd aan het kitesurfen en dit hier ze op een gegeven moment bij ons uitvoeren. Als ze dan net waaiden, dan gingen wij ook wat te dwan. Dus dan gingen we altijd eens in de auto lezen. En dat weer dan iets een luxere versie als wat de Bern al hebben. En toen heb ik een keer mijn naam op school, want Bern die zei wel eens, ja, er is niks te dwan en we mogen het voetballen en zo. Dus toen heb ik mijn naam en nou, dat vonden ze wel geweldig. Nou, en toen op een gegeven moment, toen gingen ze bijna al eerst zo'n ripstick hiet het nou dan. Dus toen werd het helemaal een rage. Maar de band die vonden het dus eigenlijk wel een beetje saai op het schoolplein. Ja, en nu is het in één keer helemaal top. Ja, ze hadden van alles, maar Chelsea als ze het vonden, ze vindt het helemaal geweldig. En ze best zelf ook, ze dwaren alles. Dus ze dacht het machinaal, maar ze is een lange rij en dan keer ze en maar de ripstick en al hier achter de kroon. En wij denken wel eens van hoe komt dat al hier goed, maar dat gaat het wel. Ben je met alle pauzes zijn in beweging machinaal? Ja. Dus je hebt een superconditie. Ja. En de juffen en de meesters, door die ik wel zeggen mooi. Ja. Nee. Ik ben heel saai. Ja, die staan altijd te kletsen. Ja. Te drinken. Daar. Saai boertje. Ja, heel saai. Ja.